illustrator, freelance illustrator. Ja. Ik werk hier nu ruim een jaar in een blokhuispoort. Dat bevalt heel goed. Ik werk voor verschillende opdrachtgevers. Dus voor kranten, voor tijdschriften, voor lesmethodes, voor boeken. Dus, heel divers is het. En dit is voor de Leeuwarden Krant. Een illustratie van volgens mij 2008. En dit, strips voor de gemeente Het Beeld. Wat vind je hier nou zo mooi aan? Hieraan? Ja. Dit is zo intense. Dat vind ik heel moeilijk uit te leggen. Dat is het verschil tussen verliefd zijn of ergens een. Weet je wel, dat je iemand. Dat je gek bent op een popartiest of zo. Als freelancer. Ja, dan moet je toch een beetje zelf de boer op. Gewoon goed werk te leveren ten eerste. En gewoon een kwaliteitsproduct op te bouwen. En dat mensen dat je weten dat je gewoon iets goeds neerzet. En af en toe dan stuur ik wat op of een mailtje op deze tekening. Die is in juli op, was hij opeens op de televisie in Nova. Was die te zien. En dan hebben ze dit als decor gebruikt. En maar volgende keer graag betalen voor. Hebben ze niet gedaan? Nee, hebben ze niet gedaan. Ga je er achteraan? Nou, ik ben wel bezig geweest met een adviseur, maar die had ook zoiets van die mensen die hebben zoveel advocaten in dienst, daar kan je toch nooit tegenop. En dit, ook, dit was een, mijn laatste illustratie voor de Leeuwarden Krant. Die ging over iemand die had allemaal zelfmoordpogingen gedaan. Maar het laat me ook wel inspireren door mensen als Rien Poortvliet hoor. Of de HEMA.